Welkom bij het programma Gewest Friesland. In dat programma laten we elke week zien wat er jet iets makken was van het programma Van Gewest tot Gewest, wat Friesland aanbelangt. Dat was die toch Johan van der Zee, die van 1968 tot 2002 bij dat programma zitten had. En u uitlijn had in Friesland in die periode wat de Friese kunsters waren. Hoe is die graag zitten? Nou ja, ik heb het idee dat dat een beetje moest. Want de eerste kunstrubrieken op de Nederlandse televisie, wij winnen geen kunstrubriek. Nee. Maar de kunstrubrieken die halen hun kunst alleen maar uit het westen van het land. Ja. Want daar zijn de goede kunstenaars. Ja, ja. En daar was ik wel eens een beetje opstandig van. Ja. En dat zijn meer collega's van mij. Ja. Dus wij gingen zo'n beetje van, wij leren ze nooit aan een beeldend kunstenaar uit uw gebiedje. Ja. Want die moet ergens een beetje om bod komen. Ja, maar dat weer dus wel een opdracht die je hem zelf joeg. Die wij u zelf doen. Maar je leert dan ook de mens in die kunstenaars kennen. Ja, want alleen nog plaatsjes van de schilderijen, dat weer te min. Dus je moest echt een beetje weten van, waar is dit en waar had het makken. En bij de inslagen dat het beter is bij de oren. Maar er moest altijd wel een verhaal omheen zitten. Ja, want kunstenaars ben, dat klinkt wat vreemd uit mijn molen, maar toch orenfiguren als gewone mensen. Meestal wel, Ja. meestal wel. Daar hangt een plaatsje of vast. Ja. Ja. Hoe zou je de kunstenaar Gerre Hakse rubriceren willen? Nou, dat weer doen in die tijd weer dat in Friesland wel een bekende kunstenaar. Maak een mooi werk wel. Een beetje misschien appelachtig, ik weet net. De wijze waarop hij werkt, weer heel gauw in een dag een schilderij maakt zien. En dat hebben we zien later wel. In een reportage die uit 1993 komt. Schilder is aftasten. En ik weet echt niet waar ik uitkom. Misschien verander ik het schilderij helemaal. Dat weet ik nooit. Een schilderij is pas af, denk ik, wanneer ik denk, nou heeft hij alle kwaliteiten in zich wat goed is, dat ik denk, hier kan ik mij in vinden. Het is goed plastisch, de kleuren zijn goed. Het verhaal is goed, wat ik wil vertellen. Want elk schilderij is een verhaal op zich. In kleur en in lijn, in vorm. En daardoor inhoud, denk ik. Wij hebben zoveel nodig als schilder. Je hebt zoveel kleur en vorm nodig. Ik met name. Ik ben nogal druk baasje. En de kunst van terecht laten is voor mij het moeilijkste. Maar het is op avontuur gaan. Soms win ik het en soms wint het schilderij van mij. En dan moet ik maar bij me neerleggen. Beeldend kunstenaar Gerre Hakse is nu 56 jaar. Tot zijn 50ste woonde en werkte hij in Friesland. Toen vertrok hij naar Den Haag. Inmiddels is hij terug in Oudkerk in Friesland. Maar de drang naar meer dan provinciale erkenning blijft. Ik moet hier even bij blijven. Dat zal niet mee schilderen en praten tegelijk. Maar ik doe mijn best. Soms maak je schilderij, een goed schilderij, afgezien van het formaat, in een paar uur. En soms zit je de hele dag te stuntelen en dan is het nog niks. En dan moet je weer opnieuw beginnen.
kunstenaar moet niet alleen maar in zijn eigen dorp of stad of provincie blijven. Hij moet veel verder. Eigenlijk hoeft hij helemaal niet in Nederland meer te blijven. Hoe vaak zie je niet dat Nederlandse kunstenaars furoren maken in het zij Amerika of Frankrijk. En andersom. Dat Tatjiri hier furoren moet maken. En Willem de Koning bij wijze van spreken in Amerika. Dat had hij hier nooit kunnen bereiken. Als mensen vragen van, ja, Hakse, wat schilder je donker? Wat schilder je zwart? Ben je zo triest? Ik zeg, ik ben helemaal niet triest. Maar het moet allemaal tegenwoordig harde kleuren zijn. Ik denk dat dat nog een soort rente is van een cobra. Dat natuurlijk zijn sporen heeft achtergelaten. Ik blijf toch een Noorderling. En je staat toch een beetje... Het is hier ander licht, het is hier rustiger. Ja, het is misschien ook hier daar een stukje introverter. En wat meer naar de bruinen, groenen. En dat spreekt mij erg aan. Stilstaan is doodgaan, bij wijze van spreken. Dus je moet doorgaan. Er is geen andere keus. Of je moet zeggen, ik heb nou genoeg, ik red het hier wel en verkoop hier wel eens wat en ik krijg hier zo'n kleine tentoonstelling. Nee, het Westen is nog vol avontuur. Dat vind ik heerlijk eigenlijk. Dat kan een hele grote stimulans zijn. Ik wil weten dat de vorm die ik erop gezet heb, dat het allemaal even veel spanning heeft met elkaar. Vandaar dus dit zoekertje, het hulpstukje eigenlijk. Op een gegeven moment moet je het schilderij loslaten, want het krijgt zijn eigen leven. En dan gaat de handtekening onder en dan zeg ik, vive la France, zoek het maar uit. Zodra het schilderij af is, wil ik echt weer met een ander beginnen. En ja, dat doe ik lachend, wil ik niet zeggen, maar ja, het schilderij is af. Die emoties die er dan zaten en die erin zitten, die zijn weg. En dat moet weer een nieuwe uitdaging komen. Jerre Hakse, moderne kunst. Het stiert 4 bij een heel soort mensen wij. Ja, maar ze moesten het toch maar even zien, dacht ik altijd. En is het voor kunst? Ja, die discussie die maar nog. Maar nee, ja, wat is kunst? Ja, wat is kunst? Ja. Hij wil wel een echte Fries, hoe ik net wij. Nee, nou, hij had dus kost in Westen wennen. Ja. Hij weer een Jouter.
Ja. Echte Ljouteren. Louter, ja. Ja. Want hij is nou nog populair. Ja, zeker. Hij had een kringen. heel groot atelier nou in het Sjerkstreet in Ja, Ljouteren. ja. Maar ik snap net hoe het meesten dat mooi vinden kennen. Ja. Ja, als het net snapt, ja, dat weet ik echt net. Nee. Ik vind het wel mooi. Zit er een verhaal in het schilderij? Dat is, Nou, het is kleur, het is compositie, het is de justernaai en de haast er wat mee. ja. En dat hoort net een hoes of een toer of wat dan ook te wezen. Dat kan ik vorm wezen. Ja, oké. Nee, maar het is een compositie. Maar als er nou hier een kwak verder of die 2 centimeter verderop, dat maakt hem niks uit. Nou, dat maakt hem wel uit, want hij die het zo. En hij viel er ook wat bij. Ja. Maar daar was wel een verhaal bij zijn schilderij. Ja, dat heb ik wel. Ja. We zitten hier vlakbij het MCL. Dat is een ziekenhuis van Ljouwert. Dat heette eerst net MCL, dat heette Triotel. Ja. Daar had je hem in 71 een reportage maken. En dan doe je het 4 jaar later weer bij het 10-jarige jubileum. Ja, 4 weer. Het eerste lustrum. Dat wie 71, ja. En in 76 weer het 10-jarige jubileum. Nee? Als je iets in 71 beginnen en het is 76, dat is toch 4 jaar later. Oh, dat is 4 jaar later, ja. Nee, maar nou ja, dan ben ik in de war met de 10. Maakt het helemaal niks uit. Maar je komt er weer. Is dat zo van... Ja, nou, het weer een hele bijzonder ziekenhuis. Ja. Voor het eerst dat de 3 vormen in 1 keer bezocht waren. Dat weer een ziekenhuis, een verzwaringshuis en daar zit nog wat bij, dat weet ik even, een bejaardenhuis, denk ik. 3 in 1, en een andere aanpak van patiënten. Want naast de verpleging, die er echt een patiëntenzorg. Meestal niet alleen maar het welwezen van de patiënten van de winnen. En we winnen beneden, altijd na 4 jaar nog werkjes voor. En wat heel mooi weer werd dat directeur Bonnema, broer van Abe Bonnema, die het ziekenhuis ook nog verbouwd had, die weer in 71 weer het een dikke man en in 74 of in 76 weer een afslanke directeur worden. Dus de zoons waren Geert Hulvier, ja, die Geert Hulvier, van Bonnema. Ja. Wij zijn naar het Triotel in 76. Jongens, nadat we enkele injecties gegeven hebben, kunnen we dus met behulp van deze laryngoscoop in zijn keel kijken. Kunnen wij dus in de mond kijken van de patiënt. Die brengen wij achter de tong. Triotel 5, de expositie waarmee het eerste lustrum werd gevierd. 5 jaar geleden maakten we ook een reportage over het Triotel. Het is dan zover dat er in Leeuwarden, naast de beide bestaande grote ziekenhuizen, een derde belangrijk ziekenhuis bijgekomen is. Dat van het Triotel, met accenttaken revalidatie, reumatologie, psychiatrie en geriatrie, de verpleging van bejaarden. Het Triotel is bijna geheel in laagbouw uitgevoerd. Het ligt aan de rand van de stad Leeuwarden in het vroegere dorp Huizum. Veel groen maakt het Triotel vriendelijker dan 5 jaar geleden. Triotel is op het ogenblik een combinatie van een ziekenhuis en een verpleeghuis. Een combinatie waar niet iedereen in de medische wereld voorstander van is, omdat men bang is voor gezichtsverlies van één van beide afdelingen. Wij vinden, ondanks het eigen gezicht, je zult dan als verpleeghuis bijvoorbeeld wat water in de wijn moeten doen, dat het grote voordeel is dat je met name in het verpleeghuis een continue specialistische begeleiding hebt. De specialisten in ons ziekenhuis zijn meteen consulent in de verpleeginrichting.
En het voordeel is ook dat je heel moeilijk in getallen kunt uitdrukken dat de specialist en de verpleeghuisarts elkaar gewoon in de gangen tegenkomen en gewoon een informeel contact en gewoon dan met of zonder voornaam zeggen, wil je even naar die patiënt zien. Ik dacht dat dat helemaal optimaal functioneerde. Ik dacht, gezien de combinatie van dit ziekenhuis en verpleeghuis, dat je duidelijk ook wat een andere functie misschien gaat krijgen. Dat je patiënten die anders in het ziekenhuis te lang liggen, gaat opnemen in het verpleeggericht. En dat ze eigenlijk een dure ziekenhuisbed niet meer nodig hebben. Is dat gebeurd? Nou, dat is in getallen moeilijk aantoonbaar, maar je hebt wel een paar indicaties dat je zegt, ja, het is wel gebeurd. Onze doorstroming van ons verpleeghuis, dat is 2 keer zo hoog als het landelijk gemiddelde. En dat komt dat door de combinatie met het ziekenhuis een geweldig accent op de hele revalideringsfunctie in het verpleeghuis gekomen is. In de 5 jaar dat het Triotel nu bestaat, is de geheimzinnigheid rond alles wat er zich binnen de muren van een dergelijke medische instelling afspeelt nauwelijks veranderd. Geen typisch Triotel-probleem, maar ze hebben er daar wel wat aan willen doen. Door middel van een tentoonstelling zoveel mogelijk laten zien van het medisch bedrijf. Een prikkeltje en dat doet helemaal niet zeer, maar het geeft een bepaald schokje. En als het nou te pijnlijk is, dan moet je het zeggen. Maar het is meer het gevoel dat je wat vreemds voelt als dat het pijnlijk is. Dan gaat dus je vinger omhoog. Je hoeft het helemaal niet tegen te houden, want je zenuw die het anders deed, die is uitgevallen. Zie je, dan pak ik de stroom dus van die spier af. Hè, en die gaat via een versterker gaat die naar die motor toe. Als ik deze spiergroep aantrek, dan gaat die open. Ja, en als ik deze spiergroep aantrek, dan gaat die dicht. Dan moet je je hand er maar eens tussen houden, dan kun je voelen hoe die knijpt. Ja. Hoe vond u het, mevrouw? Heel interessant. Werkelijk. Kent u het ziekenhuis een beetje? Ja, want ik ben hier al 5,5 jaar. Ik leg al 18 jaar in het ziekenhuis. Maar als u dan de werkelijkheid van het ziekenhuis vergelijkt met de tentoonstelling? Nou, dan is het niet zoveel verschil hoor. Ze hebben het niet mooier gemaakt dan dat het is? Nee, absoluut niet. Als je voor het eerst een ziekenhuis binnenkomt, dat is mij zo gegaan tenminste, nou dan sta je daar vrij sceptisch tegenover. Hè? Je bent een vreemde en plotseling word je opgenomen in een hele andere omgeving. Hè? Dus dat is al het aanpassen aan zo'n omgeving, aan de zaal, aan de verpleegsters. Hè? En wanneer je daar dus onvoorbereid komt, en ik dacht dat de meeste mensen dat zo ging, dan sta je er eerst vreemd tegenover. Hè? Daarom wordt in het Triotel de patiënt sinds 1971 opgevangen door een dienst patiëntenzorg. Het Triotel wil met een dienst patiëntenzorg gaan werken. Zo vangt de heer Kok, hoofd van die dienst, nieuwe patiënten in een huiselijke sfeer op. Ja. Ik weet dus wel iets van de gang van zaken. Ja. Verder weet. Het is enigszins een ander ziekenhuis dan u gewoon zult zijn. Ik dacht dat de patiënt, gezien ook de hele stress in de maatschappij, toch ook behoefte had naast zijn lichamelijke kwaal ook wat warmte, wat menselijke begeleiding nodig had. Ik kan er nog niks zinnigs over zeggen. Ik wil het eerst eens afwachten, want het lijkt allemaal heel mooi in de theorie. Maar ik moet het eerst in de praktijk eens zien, hoe het realiter zelf. Ja, ik ben gewoon begonnen. Aan de ene kant om iets trachten te doen voor de patiënt. Onder andere met de begeleiding, een goede begeleiding rond de opname. Van de andere kant hebben we ook gemerkt dat er nogal wat leemtes waren. Ik denk onder andere aan de informatie of aan het gebrek aan informatie rond het ziektebeeld, rond de behandeling. En toen hebben we op een gegeven ogenblik gezegd, ja, kunnen we daar nou eigenlijk niets aan doen? Hè, wanneer iemand bericht krijgt, u moet dan en dan voor een bepaald onderzoek komen, dan is er altijd wel een of andere vriend of vriendin of buurman die hem vertelt hoe erg dat onderzoek is. En we dachten, als we nou eens zakelijke, correcte informatie op schrift gaan geven,
waarin staat waarom zo'n onderzoek wordt gedaan, hoe lang het duurt, of het eventueel pijn doet, hè, dan kun je misschien toch wel mensen helpen. En zo werkt het naar de patiënten goed en ook raken de medewerkers er meer bij betrokken. Als de hartslag echt min is en de mensen die ademen min, passen we eerst hartmassage toe. En dan drukken we hierop. Maar dan moet er eerst iets stevigs zijn. Er komt een plank onder het bed en doktoren die worden opgeroepen met mensen met een acuut hartstilstand. En dan gaan we zo masseren. Zo. Ja? En hier worden de weeën mee geregistreerd. Die worden gelijktijdig opgenomen op dit papier hier. Dit is de hartslag van het kind. Die moet ongeveer blijven tussen de 120 en de 160. Ze mogen niet lager komen dan de 100. Is dat het geval, dan waarschuwen wij gelijktijdig de arts. Dat kun je zien op dat tweede formulier. De placenta is een mengeling van twee geluiden. De pols van de foetus samen met een huilend geluid op de achtergrond. De opname die u nu hoort is van een navelstreng van 34 weken. Dit bed wordt er dus opgelegd, normaal. En dan wordt het vastgezet. Kijk naar de vlak. Er komen banden omheen te beschermen. U zit wel een beetje in een abnormale positie hier. Ja, ik lig hier in de verdrukking. En ik zou het niet graag voor altijd willen doen. Nee, maar normaal werkt u in de verpleging. Ja. En nu in de voorlichting. En vindt u dat aardig? Op deze expeditie doe ik dat graag, want ik ben van mening, en velen met mij neem ik aan, dat deze voorlichting voor het publiek noodzakelijk is. Die wordt gedaan, hoor. Prachtig verhaal over Triotel. Je minder ik opnamen in die je in dat mag heen. Ja, maar weer wel bijzonder. Komt dan letterlijk nog een keer in het MCL weer waarom? Nee, dat hebben wij net in. Nee. En dat weer doe ik weer een gewoon ziekenhuis. Het Triotel weer landelijk een experiment. Ja. Dus die ik op je redactie zei van, dat is toch wel uniek dat is gebeurd en zo kom je dan in het Triotel te landen. Ja, we zijn toen begonnen in Jen Santer, toen weer het stadsziekenhuis nog in die oud. En toen hebben we begonnen met de verhuizing van de patiënten van het stadsziekenhuis naar het Triotel. Ja, en Boniface is weer er nogal. Dat weer er nog wel, ja. En dat is letterlijk opdoek. Oké. Nou, dan ben we weer helemaal op de hoogte van de medische zorg in Ljouwert. Dat betekent dat we aan het eind komen binnen van dit programma. Maar takken we gewoon weer. Want dan dag.